De hele week volgt Karrewiet het Belgisch kampioenschap ski en snowboard in Les Deux Alpes in Frankrijk. Vandaag mogen we exclusief mee met een van de beste snowboarders van België. Hey Karrewieters, ik ben Sam Smits en ik ben op het moment aan het klaarmaken voor de Big Air. Nou, de eerste keer dat je een jump moet doen, dan heb je zeker wel wat stress. Dus je weet niet perfect hoe snel je moet gaan. Je hoopt gewoon dat je goed uitkomt. De eerste sprong heb ik eigenlijk een beetje op safe gedaan. Ja, ik heb hem goed geland en de lucht ging goed. Ik ben zeker wel blij. Nu gaan we iets een beetje naar niveau hoger proberen te gaan. Op het moment dat je in de lucht hangt, eigenlijk, het is wel geweldig, je hoort niks. Je hoort niks van het publiek. Dus vanaf halverwege erin en hoor je gewoon niks meer. En in de lucht denk je alleen maar aan wat je moet doen. En als er iets fout gaat, dan ga je hard toch iets sneller zo. Met mijn derde run ging ik er gewoon volledig voor. Heb ik een backside 10 gegooid. En die heb ik nog niet zo heel vaak geland. Dus ik ben echt super blij dat ik die heb geland. En uiteindelijk resultaat. Ik kan wel tellen, denk ik. En die backside 10 betekent in mensentaal achterwaarts 3 keer ronddraaien. En de jury, die zag dat het goed was. En op de eerste plaats, Sippe Smits. Hey Karrewieters, als het goed wilt worden als iedereen hier op Duits kampioenschap en je kan al een beetje snowboarden of skiën en je bent tussen de 8 en de 14 jaar, kom dan naar de Scouting Days in Ice Mountain in Komen op 25 april en test daar je talent. Meer info kan je vinden op karrewiet.be.